badplaatsen Domburg en Katzand voldoen aan de internationale criteria om officieel badplaatswaardig genoemd te worden. Wij staan vandaag in Katzand, waar Domburg en Katzand hun officiële verklaring in ontvangst zullen nemen. En we gaan uitzoeken wat dit precies inhoudt. Kunt u ons even vertellen wat badstatus precies inhoudt? Ja, dat is eigenlijk een hele grote betekenis van badstatus. Er zijn er maar heel weinig binnen de wereld in feite die de badstatus hebben. En dan zit je meestal aan te denken aan Zwitserland, Oostenrijk, hè, de mediterrane plaatsen. Sorry. Maar voor Katzandbad is het natuurlijk toch wel een eye-opener. We hebben hier ontzettend veel heilzame zaken. Dus het zeewater hebben we hier, we hebben de ziltcultuur, de zeekraal wat je hebt en ook de oesters. De lucht die is hier ook sowieso al ontzettend goed. Heel veel mensen uit het Ruhrgebied of verder in Duitsland, die komen hier toe voor de lucht, de mooie luchten, maar ook inderdaad de gezonde lucht. En dat alles maakt er samen dat je inderdaad aan een soort badstatus krijgt. Dat krijg je niet zomaar. Er ligt een heel wetenschappelijk onderzoek aan de grondslag, dus alles moet getest worden. Dus moet ook op universitair niveau moet het allemaal goed onderzocht zijn. En dan wordt via de ESPA, de European Spa Association, wordt dan inderdaad die badstatus toegekend. Dus als het goed is zijn we samen met Domburg, en er is nog één plaats in Nederland die al langer de badstatus heeft, zijn we de derde gemeente of de derde plaats in Nederland die de badstatus hebben. Oké, en wat betekent dat voor de toerisme in Zeeland? Nou, dat heeft met name te maken, we merken dat een grote doelgroep vanuit Duitsland, die specifiek via de krankenkassen krijgen mogelijkheden inderdaad om naar badplaatsen te gaan. Nou, die badstatus die trekt dan inderdaad die mensen ook aan om hier op een gezonde manier te vertoeven, om plezier te hebben, maar ook inderdaad om te genieten van de heilzame werking van deze badplaats. Trekkers die moet dan weer aan de kant. Die kan niet links, die kan niet rechts, die kan nergens meer naartoe. Auto's toeteren, mensen zeuren, die is zoveel aan zijn kop. Nergens plek de vreemde taal, aan de kant schiet ook weer op. Ik denk dat het aan jou de eer is om dit overhandigen. Eventueel morgen, het zal vandaag niet lukken, aan de burgemeester. Heel goed en nog eens bedankt. Wat vond u van deze dag? Ja, het was een prachtige dag. We zijn heel blij dat we eindelijk die badstatus gehad hebben, want we zijn er nu 2 jaar mee bezig. We hebben allemaal plannen uitgewerkt en gedaan. En als het dan uiteindelijk lukt, is dat natuurlijk fantastisch. En kunt u even vertellen wat uw rol is in dit project? Ja, ik ben een van de hotelhouders. Ik ben van Hotel Noordzee. We zitten hier bij het Strandhotel. Verder doet de Wielingen en het Blanke Top nog mee. Wij als accommodatieverschaffers gaan allemaal nieuw bouwen en we gaan echt hotels maken waar wellness een hele belangrijke rol in speelt. Ieder op zijn manier. De ene specialiseert zich op gezonde voeding, de andere op meer het prettige, zoals sauna's en de zwembaden. En dan heb je er die willen meer de zorgzame kant op. En dat alles bij elkaar geeft natuurlijk genoeg voor een badplaats om echt die badstatus waard te zijn. Dit was Kikker TV in Katzand. Bedankt voor het kijken en wij blijven nog even hier. Proost.